ga springen in 3, 2, 1. A stronger NATO means spending much more on our defense. We know what we need. At the summit in The Hague, I expect allied leaders will agree to spend 5% of GDP on defense. It will be a NATO-wide commitment. Our militaries also need thousands more armored vehicles and tanks. Millions more artillery shells. America's allies will procure at least 700 F-35 fighter jets in total. We cannot dream away the danger. Hope is not a strategy. So NATO has to become a stronger, fairer and more lethal alliance. Becoming more lethal means strengthening our deterrence and defense posture and showing any aggressor we can and will hit back harder. We maken bordjes voor de demonstratie op 4 april. Dat is in het weekend tussen 2 weken van Ramstein-Flag. Van een enorme verleenoefening van de NAVO. Dus toen ga je verschillende landen om mooi om dan om te oefenen. En het is ook een stuk propaganda. Want de Sciente leert nog een wereld van hoe sterk wij binnen. Nou ja, ik vind het vooral heel verschrikkelijk. Ik denk alleen maar van die willen beroep van mensen te formatie. Ergens oors op de wereld voor belangen van een peer. Daarom strijden wij dat zin. Dat misschien ik meer mensen in Ljouwt en in Friesland daar wat meer over nadenken gaan. En ik denk van klopt dat eigenlijk wel wat ik op het nieuws zeg, dat het al zo belangrijk is om maar meer wapens, meer defensie. Maar wij willen het gewoon helemaal net. Vind de plek die je uitdaagt. De roep om meer wapens in Europa klinkt luid. Het Nederlandse leger wil groeien naar ten minste 200.000 mensen. Elk die het zoontje in Ierwut krijgt een brief van het ministerie van Defensie over een mogelijke werinviering van de tjinstplicht. We moeten een oorlogsmentaliteit krijgen, zei NAVO-baas Rutte. Hele orenwoorden klonken in de jaren 70 en 80, in de tijd van de Koude Oorlog. De vredesbeweging wie grut. Er waard volop demonstreerd in de wapenwet erin. Ik hier. Nou ga ik op zoek naar de nieuwe generatie vredesactivisten. En ik begin in Ljouwert. Ik vraag hem jou, waar strijden ze voor? Nou, we staan hier voor vrede. En 1 keer in de maand, de laatste toonzip van de maand, dan staan we hier met de vlag. En dan met een minuut stilwezen. En hoe lang is dat al zo? Al heel lang zo. Heel wat jaren. Is het net lastig om moed te houden? Want er zijn zoveel mensen die zeggen, ja, we moeten juist wel bewapenen. Ja? Nee, dat is weer. Het is alleen maar goed dat je hier staat. Ik sta hier voor de vrede, want de wereld staat in de fik. En het komt dichterbij. En ik doe het voor mijn kinderen, voor de nazaat. Ik doe het een beetje voor mezelf, maar ook een beetje voor iedereen. Maar volgens mij begint vrede ook bij jezelf. Of je nu kijkt in Sudan, of in Congo, of in Gaza, of Oekraïne, zoals het meest bekend is hier. Het is allemaal ellende. De enigen die er baat bij hebben zijn de wapenleveranciers en de wapenhandelaren. Voor mij is het belangrijk om een grote vredesbeweging op te bouwen. Ik denk dat we in Nederland weer opnieuw iets moeten gaan opbouwen. En dat het echt heel belangrijk is om ook met jonge mensen dit te gaan doen. En zo is het natuurlijk in de jaren 70 ook zo gekomen, vanuit de studenten. We hebben nou gehad wat de uitkomst is van die NAVO-top. 4% voor alle landen. Wat denk je daarvan? Het is heel veel geld, wat mensen niet realiseren hoeveel geld het is.
Het is verschrikkelijk, want het is geld wat weggehaald wordt bij alles wat wij nodig hebben om te overleven. Of bij onderwijs, bij zorg. Er zijn allemaal, en dat geld gaat dan naar wapens, wat wij dan weer gaan gebruiken om de rest van de wereld kapot te bombarderen. Dus wij worden er niet veiliger van. Het gaat dus heel veel geld kosten. Het gaat me misschien mijn leven kosten. Dus waar doen we het dan voor? Ben je zo antimilitarist? Ja, maar geen pacifist. Wat is het verschil? In mijn optiek, en misschien moet ik nog met meer pacifisten praten, maar een pacifist die is, wij zijn voor hetzelfde doel, we willen geen oorlog. Maar een pacifist zegt, nu de wapens neerleggen, geen geweld gebruiken, alles moet vreedzaam. En ze hebben geen plan, ze doen vaak ook protesten die dan geen politieke kleur hebben. Dus het is alleen voor vrede, maar geen politiek. En wat is er Zonder politiek kom je er niet. Dus je moet systemen gaan creëren die leiden tot vrede. En we hebben op dit moment systemen die leiden tot oorlog. En in een systeem dat leidt tot oorlog kun je niet simpelweg zeggen, ik wil vrede en dan hopen dat het goed komt. Of dat mensen dan op gaan staan of zo. Je moet organiseren. Je kan niet alleen maar vragen om vrede. Je moet het eisen. Je moet het afdwingen. Dus je moet organiseren op een manier dat je die systemen van vrede gaat bouwen. Je bent net bang voor de Russen? Nee, ik ben net bang voor de Russen. Nee. Het is een soort constante bangmakerij, wat eigenlijk al, wat al eeuwen steeds weer rondkomt van de Russen. Nee, maar het framen van Russen is ook al verkeerd. Het is Poetin en de oligarchen. Het is niet Rusland zelf. Het is niet alsof de gewone mens daar graag kinderen in Oekraïne wil platbombarderen. Oorlog is niet ter interesse van het gewone volk, van de proletariaat. Daarom zijn oorlogen sowieso nutteloos voor de meeste mensen. Het enige wat zorgt is dood. Gewoon doden. Oorlog is echt het ergste wat er is. Ja. De linkse partijen, die gaan er ook gewoon in mee. Of nou ja, links. Ze zijn niet echt links meer. Frans Timmermans en ook zelfs Partij van de Dieren zijn allemaal voor meer geld in defensie pompen. In die wapenwetloop. Ze zeggen allemaal, oh ja, die wapenwetloop, dat is mooi. Ja. Het slaat echt nergens op. De oorzaak van alle problemen. Ja, wij zien dat het kapitalisme is. Dus ja, voor ons zeggen wij van, nou ja, we moeten het kapitalisme omvergooien. Wat is dus verkeerd aan het kapitalisme? Ja, nou ja, dat is nog een lange lijst. Wat is er verkeerd aan? Nou ja, de kern blijft van dat we dus winst boven menselijkheid zetten. Dus ja, het klimaat, dat maakt niet uit. Oh, nou ja, wat mensen die doodgaan in het mondiale zuiden, dat maakt niet uit. Want ja, zolang wij er maar aan verdienen. Ik vind, ja, het hele systeem is, wat mij betreft en dus mijn kameraden betreft, zeg je dat, corrupt tot de kern. Ja. Shit, ik heb hem nou hier al vast. Kun je het zien of niet? F-35 is moord. Er staat daar F-35 is moord. Daar ben ik het niet mee eens. Waarom niet? Het is voor de vrede. Als je ziet wat de F-35 nu in de Baltische Staten doet, dat is alleen maar goed werk. Maar dan het land. En wat F-35 in Israël doet dan? Ja, oké, ja, natuurlijk. Maar in dit geval, dat leggen we een beetje aan het regime van Israël. Daar ben ik het absoluut niet mee eens. En wat vindt u van deze actie? Nee, daar ben ik tegen. Als je wilt demonstreren, doe dat op het Malieveld, maar niet hier op het vliegveld. Maar dat is Hé, ga maar rustig doen, man! Klootzakken! Dus is dat. Hé, klootzakken! Juist wat ze roepen? Ja, ik heb wel wat, ja. Wat dan? Ja, sukkels, weet ik. Hier naar Rusland. Nou, dat is er net. En ik denk dan altijd aan de mensen die nou bombardeerd worden terug de F-34 in Palestina of zo. Dus dat jouwt ook wel kracht, denk ik.
dat we hier voor die mensen staan. Ik ken heel slecht tegen onrecht. Dat is denk ik mijn grootste motivatie. Dat ik het ontzettend onrechtvaardig vind wat, nou ja, ik zeg maar wij, andere mensen, maar ook dieren, wat we de planeet aandoen. Wat in de brand, hè? I'm in the wind is going in the good direction. Oh, wat? Hey, fuck! Oh nee! Ik vind het wel een beetje eng. Wat de hel? Moet het los? Oh ja. Oh, dat is heel grappig nou. Hallo. Ging even mis. Ongelukkig. Ja. Jullie mogen hier helemaal niet komen. Nee. Nee, dat is duidelijk. Er staat een verbodsbord aan deze kant. En nu staat alles in de hands. Wat gebeurde er? Ja, ik denk we hier wat van die flares, van die... Ik denk dat er wat vonken van komen binnen. Het is hier net opzettelijk. Uiteraard. Echt net? Nee, natuurlijk net. Hoe is dit nou Aurum? We krijgen een bekeuring. We hier nemen het bordje mis dat je daar aan die kant mooi net staan. En van die bron? Dat weet ik niet. Hebben we net niet van jet. Oppakken dat tuig. Politie, dan ben ik wel bang voor het twee van die Mongolen. Nou, kom dan. Het went vol. Dat maakt het net uit wat je doet. Ook al zit je gewoon ergens, dan begin ze ook al te schelden en zo. Dus dat, ja. Ja, ik denk nou dat mensen nou meer roestuur binnen van zo'n lied brandje. Nou ja, het liep best wel eng, hè? Ja, ik schrok er zelf ik van. Maar ik denk, ja, als je daar van negatief in de pers komt van oh, dat is verschrikkelijk en het ergste wat er is, dan denk ik, nou ja, sorry, maar die straaljagers vliegen hoe hier doorheen. Die kennen, weet ik het, hoe zwier bommen, die laten ze vallen uit die dingen. En dan heb je gewoon de hele week maar alle mensen die erin binnen, soms gewoon helemaal niet een keer plat. Ik denk, ja, ik hoop dat mensen dat toch, ja, nou ja, je hoopt dat mensen daar wat bij stilstaan, maar goed. Deze, kijk, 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 kijk. Jongens, ze snappen jouw taal, ze zijn wel vol. Natuurlijk is er een oorlog gaande in Oekraïne en dat is verschrikkelijk. Maar dat kun je ook op andere manieren oplossen. Daar hoeven wij niet meer wapens voor te hebben. Je kan ook zeggen, nou ja, je kan heel veel geld stoppen in diplomatie of op andere manieren om toch met elkaar te praten. Want die oorlog die kun je toch niet winnen. Hè? Dat blijkt eigenlijk wel. Het enige wat het oplevert is heel veel slachtoffers en ellende. Maar mensen vielen haar veiliger met wapens. Ja, maar dat is wel een schijnveiligheid. En de vraag is ook van, voor wie geldt die veiligheid dan? Onze veiligheid zorgt eigenlijk voor onveiligheid voor andere mensen. Ja, we hebben een ontzettend groot kerkhof in de Middellandse Zee gecreëerd hier. Al die vluchtelingen die het hier graag heen willen. Omdat wij ze in feite uitbuit hebben daar en onderdrukt hebben daar. En die denken van, nou ja, wij willen ook een goed leven, dus we komen naar Europa. Ja, we hebben een grote muur eromheen gebouwd en we laten die mensen gewoon versupen in de Middellandse Zee. Ja, die willen ook graag een goed leven hebben. Dus ja, onze levensstandaard, onze rijkdom, die gaat echt ten koste van anderen. En dat is iets wat wij niet graag zien. Welkom allemaal. Super fijn dat jullie hier zijn om mee te helpen om de demonstratie vandaag een succes te maken. Het plan is dat we eerst op het Wilhelminaplein speeches hebben. En dan gaan we lopen richting de vliegbasis. We worden begeleid door de handhaving.
Het kan zijn dat er misschien rechtsextremisten, die Ja, zijn dat- ook tegen oorlog en zo. Die juist gaan meedoen met Die proberen mee te doen en dan symbolen hebben als hakenkruizen of andere ellende. Of iets subtieler ook. Of subtieler. Ja. Maar Ja. als we daar signalen van hebben, dan moeten we die eigenlijk eruit werken. Ja. Ja. Sfeerbeheer. Ja, wat voor soort uitdagingen verwachten we? Boos mensen. Boze mensen, ja. En dan eigenlijk willen ze gewoon hun verhaal kwijt en willen ze spuien en ga vooral de discussie niet aan. En wensen een fijne dag en we lopen door. Waarom doet u mee, mevrouw? Nou, omdat ik mijn hele leven lang protesteer tegen geweld. En dat is op alle gebieden, met mensen, met dieren. Dus daarom doe ik mee, want ik vind het heel mooi om voor de mensen bezig te zijn. En niet alleen die miljarden, die worden gestopt in geweld. Nou, ik vind dat wij nogal wat vriendschap hebben gesloten binnen de NAVO en heel veel samenwerken met partijen die nu zich mede schuldig maken aan genocide. Als je wapens hebt, dan, ik in het Duitsland leven, als je wapens hebt en je bent bang, dan denk je dat de wapens de oplossing zijn. En het is niet zo. Wordt het algemeen net. Elke oorlog wordt beëindigen met praten. En als je nou in een nieuwe wapenwedstrijd gaat, dat lijkt net een goede basis voor de vrede voor mij. Geen bommen! Geen kogels! Dat is nu Paak en Beppe. En dit ben ik, deze. Wat vinden ze thuis van die acties? Wil je hem uit de memmes aan? Nou, dat is wel interessant. Ze vonden het altijd al wel goed. Ze zeiden, mooi dat ik dat doe. Maar, nou, eigenlijk sinds ik die grotere massa's dan, van Palestina dan, meer de stritten opgaan. En het oorzien nice komt, denk ik. Ik heb het idee dat ze het nou echt meer snapt. Van waarom ik daar zo'n soort van mijn tijd in steek. En dat is heel fijn. Dan ben ik een soort mensen die er tussen ruzie zouden hebben. En dat hebben we helemaal net. Dan had je een hamer en sikkel op die. Ja. Neemt Ja. zichzelf een communist? Ja, zeker. Want het is, eigenlijk, hoe ken je wel ons symptoombestrijdend bloeien. Want zoals Jermoed of zo, wat we hier in Doughton heel soort hebben. Eigenlijk met gewoon. En in de hele wereld natuurlijk. Dat vind ik heel erg verkeerd. En ik vind dat gewoon... dat zo net moeten. En dat hoeft ik net. En dat komt terug kapitalisme. En daar wil ik graag socialisme van in de plank krijgen. En daar wil ik me wel van inzetten, ja. Nederland, schande, bloed aan je handen. Nederland, schande, bloed aan je handen. Dat zijn jullie toch voor Rusland? Want we mogen ons niet bewapenen. Kom nou. Ik heb mijn zitje even gedaan. Heel gelijk. Ben je mooi in deze demonstratie? Nee, zeker niet. Nee, absoluut niet. Dat is wat geld dit allemaal kost. Dat betalen we allemaal met onze belastingcenten, hè? Alle agenten, eenheden, ME, Koninklijke Marechaussee, paarden, hondenbegeleiders. Dat betalen we met deze gemeenschap, betalen we het allemaal. Dat is toch asociaal dat ze hier allemaal staan. Laten ze gewoon werken allemaal. Ja. Ze moeten toch demonstreren? Jazeker. We doen dat op een andere manier. Die F-16's in F-35 hebben straks allemaal nodig als het allemaal zo doorgaat in deze wereld. Wat moeten we dan straks? Ons laten bombarderen? En hoe denkt u erover? Hetzelfde wat hier correct zei. Ik vind gewoon dom dat ze dit al jaar demonstreren. Ik vind gewoon, we moeten ons nationaal beschermen. Of we nou alles verbieden kunnen en niks meer doen kunnen. En als zo'n ooit een keer oorlog komen, wat gaan we dan? Dan gaan we helemaal niks meer. Maar stel je voor, als Toon uit het front maast, zou je dat doen? Ja. Ja. Die is dan net bang om... Nee. Dood? Nee hoor. Ik vecht voor mijn vaderland en dat zou ik door mijn dood blijven doen. Al moet ik met twee handen eraf, ik zal blijven vechten voor mijn vaderland, direct. Ja.
Geen bommen. Maar bommen. Geen bommen. Maar bommen. Geen kogels. Maar vogels. Geen kogels. Maar vogels. Dank jullie wel. Hoe oud ben je nou? 19. En stel je voor als die een chance matte zo is? Nou, dat zou ik niet doen. Waarvoor vecht ik? Ik heb geen reden. Vaderland. Ja, nee, dat is voor mij niet een belangrijke... Nee. Vrijheid? Vrijheid, ja, wat is vrijheid? We hebben hier ook... Je hebt overal beperkte vrijheid. Ik bedoel, wat voor vrijheid is het als ik verplicht ben om een leger in te gaan? Dat is toch ook geen vrijheid? Dus dat is al gelijk een contradictie. Dat je mij verplicht om het leger in te gaan. Nou, dat noem ik geen vrijheid. Dus dan vecht ik niet voor vrijheid. Waarom zou ze het leger net in willen? Nou ja, ik wil ten eerste geen bloed aan mijn handen. Ik zou niet durven om een ander mens leven te nemen. Maar ook omdat het dus... ik ga niet vechten voor het grootkapitaal. Nee. Wat is die doel van het actievieren? Nou, uiteindelijk een meer eerlijke wereld. Heel groot gezien. Maar op lokaal niveau wil ik vooral gewoon gemeenschap opbouwen. En community, ja. Ik wil mensen gewoon op lokaal niveau helpen. Mensen bewust maken hier. Wat uiteindelijk dus voor het grote plaatje werkt van een betere, eerlijke wereld. Ja. Nou, Lale, een goede vriend en kameraad van ons, die is juist gearresteerd. Bij hem thuis. Of het op Instagram beledigen van de politie. Dus ze hebben hem meegenomen. Dingen op social media gezegd die door de officier van justitie zijn aangemerkt als belediging. Daar houden die ook nu voor aan. Wanneer? Ik wil daar bewijs voor. Ja, dat zal allemaal wel, maar dat kan ik in verhoor wel. We gaan het niet helemaal vertellen. We hebben gewoon de macht om binnen te treden en jou aan te houden. Hallo, goedemorgen. Lieve. En wat zie je nou doen? Ja, wacht zie. Ja, dat is heel saai eigenlijk, maar ja. Heb je meer ervaring mee? Dat iemand arresteerd wordt en dat je hem dan machinaal... Dat je er al eens iets bij van je moet goed van me aan de zorgen. Want je bent natuurlijk al heel kwetsbaar. En dat is een manier om van me aan te zorgen. Is het een riskante business, Sint-Wurgen actie vieren? Ja, het is echt gevaarlijk. Mensen brekken botten, weer op hun oren slaan met knuppels. Het is echt gevaarlijk eigenlijk, ja. Nou, ik merk bij demonstraties dat een trend bij de politie is dat er richting meer geweld en makkelijker geweld gebeurt. En dat is aan alles koffertje bezig. En ja, ik weet natuurlijk net precies waar het van komt, maar ik vermoed dat het komt omdat we hebben natuurlijk een bepaalde regering die een bepaalde uitspraken doet. En die maakt natuurlijk een voedingsbodem voor dit soort gedrag. En dat wordt ik net, het wordt eigenlijk als het wordt gestimuleerd, het wordt net afstraft. En ja, zo langzaam ga je steeds een beetje verder. Maar je denkt dat het te maken had met de politiek, de partijen die de nou... verjochting van de maatschappij. De verjochting? Ja. En daar toch het minder... hoe zeg je dat? Het demonstratiejocht komt daar toch ik onder druk te staan. Oh my god.
antimilitaristische actiegroep Onkruid vierde in de jaren 70 en 80 acties in het leger en de wapenindustrie. Daarbij zitten ook activisten uit het noorden. 3 totaalwegen dus. Die doe destijds net in tjenst wonen en daarom een ier de veenzenis in moesten, binnen jong uitnodigen om te praten met de actievierders van nou. Ja, het is op zich natuurlijk wel heel vreemd dat we meer dan ooit alles zien wat er in die oorlogen gebeurt en wat er in Gaza gebeurt en dat de stilte overdovend is. Ja. De grote stilte. Mensen zijn niet bang om wat er in Oekraïne gebeurt, maar ze zijn bang dat de Russen hier komen. Het gaat om hun eigen hachje eigenlijk. Ja, die kijken dan wel elke dag het nieuws en die lezen de krant en die vinden het allemaal erg. Ja. Maar ze zijn echt niet te bewegen voor iets om dat in een soort van concrete actie om te zetten. Dat is gewoon zo van, ingewikkeld. Palestina ingewikkeld, ja. Of we zijn het wel met je eens, maar je mag niet actie voeren. Nee, heel fijn dat jij dat doet, Trienke. Wat mooi dat je zo bekommert om andere mensen. En ik vind dat echt, maar ik vind dat ook heel frustrerend. Je kan jezelf in de put praten, maar je kan ook denken, die Palestina-beweging is echt groot en is ook internationaal. De hele wereld kijkt naar dat conflict. Ja. De politiek beweegt nog niet, maar het moment komt eraan. Er is wel een soort kritische massa en dan gaat er echt iets gebeuren. Dus je moet ook niet verwachten dat je in een jaar, in 2 jaar tijd de boel kan veranderen. Ja, ik denk dat Johan Derksen, als hij begon op een gegeven moment zo van te zeggen van maar nou is het wel heel vreselijk wat ze doen met die Palestijnen. En dan zie je in één keer, dan lijkt het alsof iedereen in één keer, nee, nu gaan ze wel echt te ver. Maar ik moet wel zeggen, toen ik in de bak in ging en al die acties toen deed, toen dacht ik echt serieus dat we alleen maar een betere wereld zouden krijgen. En als ik nu terugkijk wat het nu is, dan denk ik van hoe heeft dat mis kunnen gaan. Want ik dacht toen echt van we zijn weldenkende mensen met elkaar. Informatie is beter toegankelijk. We wisten toen al hoeveel gif er in de wereld zat. Wat de agrariërs deden. We wisten alles al. Alles was al bekend. En dan denk je van dan wordt daar iets mee gedaan. Dan moeten we constateren dat de grote lobby's van de hele grote bedrijven sterker zijn. Hoeveel mensen zijn hier nou opeens? Het is toch geweldig. Het was nu echt als een lopend vuurtje allemaal verspreid. Den Haag ook. Als je ziet 100.000 mensen die daar op de been staan, dat was ook heel indrukwekkend. Maar ik vind dit wel een beetje een goede equivalent voor Leeuwarden. Ja? En wat betekent dit? Dit betekent toch echt wel het keerpunt in toch de strijd voor een rechtvaardige vrede, vind ik. Wij zijn voor Friesland voor Palestine al 19, 20 maanden bezig met demonstraties. Nog nooit is hij zo groot geweest. Dit is echt wel een belangrijk keerpunt in publieke opinie in Nederland. Voor mij wie het al zo lang zo duidelijk. Dus het is heel echt moeilijk dat oren mensen daar zo onverschillig daarover zijn eigenlijk. Ik ben heel blij dat er zo'n soort mensen toch net zo onverschillig zijn. Dus oren mooi aan de weg, Hans? Elke maand, laatste donderdag van de maand, om 5 uur, van 5 tot half 6. Iedereen is welkom. Iedereen is toch voor vrede, zou je zeggen?